haast alleen het kind erop. Juist dat wel? Dat doe ik samen. Het is net bouwd voor lange mensen. En dan hebben we in Friesland de grootste mensen in heel Nederland. Of in de hele wereld. En dan maak je ze een praatpaal waar je een verhaaltje over vertellen kan en dan maak je ze een te lied. Nou, ik zal nog even een liedje bij. Ik ben hier vanmiddag bij de conferentie Fries en Gemeen. En ik ben hier omdat ik voor FNP in de gemeente hier van Jout zit. En nou, we proberen dit eens eventjes uit. Maar de praatpaal. En waar we het zo'n filmpje dan op een gegeven moment wel eens een keer opnamen en er is Oorsverbroek. Dit is denk ik niet van een manier om te communiceren. Zowel het broekenvaart, nou ja, maar weet je het al helemaal niet van broeken. Ik zit er volgens mij, ik ben zien dat met de erg miljoen in de puntje shirt. Als je geen miljoen in de kamer om, dan ga ik het direct hetzelfde doen wat Wiegel dan doet met de kamer. Young boy, take this advice from me. Don't put yourself in difficulty, for it is a positive fact. The sweetest women in this world are black.